hoe goed het zit. Zo even is de perspectiefnota besproken. Vind je dat die een beetje goed verlopen is? Ja, er zijn altijd wel discussies hoe je het bewoordt en wat je er precies van vindt. En soms is het tikkeltje anders en dan verwacht je wel wat meer of minder. Maar vergeleken met vorige jaren was het een perspectiefnota zonder een te grote bezuiniging. En daar ben ik wel blij mee. Jorien Geerdink, jullie hebben een amendement ingediend over een bezuinigingsvoorstel. En ja, dat is niet aangenomen. En ja, hoe gaan jullie nu mee verder? Wij hebben hem ingediend en we hebben het college ook aan het begin gezegd van nou, wij vinden die zoekrichtingen te beperkt. Dus wij willen gewoon een brede zoekrichting. Dus de hele begroting moet onderzocht worden van waar eventueel bezuinigd kan worden. En eigenlijk is het college daar niet op ingegaan. Dus we hebben uiteindelijk ook tegen de perspectiefnota gestemd. Dus wat het college nu gaat doen is, ze zal de perspectiefnota gewoon zeg maar in de begroting verwerken. Maar de zoekrichting om te bezuinigen, die beperkt ze dus nu heel erg naar het sociaal domein. En juist daar waar het geld het hardst nodig is. Het is onmogelijk dat je met 80 bladzijden met alles eens bent, maar... Zegt het al, perspectiefnota, dit is een kaderstelling richting de begroting. En we hebben nog 6 maanden tijd om te kijken hoe het college het vertaalt in een begroting. En als we daar nog opvindingen over hebben, gaan we dat richting de begroting natuurlijk wel willen aanpassen. En gaan jullie nog verdere stappen ondernemen dan? Nou, in deze niet, want dit is natuurlijk nu een besluit van de raad en de perspectiefnota is vastgesteld. Dus hier op dit moment kunnen we daar niks aan doen. Maar er komt natuurlijk wel via de begroting kunnen we natuurlijk altijd nog wel zelf ook zoekrichtingen verwoorden richting het college. Van goh, kijk daar eens naar. Want we hebben bijvoorbeeld ook met het bevaarbaar maken van het kanaal Almelo-Nordhorn. Daar hebben wij wel onze zorgen over. Gewoon ook het financiële, maar ook ja, zeg maar ecologische waarde van wat er nu allemaal is. Wat je daarmee doet als je dat bevaarbaar gaat maken. Dus in, daar zien wij ook nog wel dat daar geld van, in ieder geval dat die investering teruggedraaid moet worden. Juist, dus jullie zien nog wel mogelijkheden dat er misschien in de toekomst toch nog wel wat meer naar het sociaal domein kan qua gelden. Ja, nou, het ligt er natuurlijk ook een beetje aan wat ze in Den Haag besluiten. En dat is nou natuurlijk ook waar de bezuiniging op gericht is. Je weet niet wat er in 2026 ons te wachten staat. Dus wat dat betreft heeft het college wel een punt dat ze alvast gaat zoeken van goh, waar is het mogelijk, eventueel mogelijk om te bezuinigen. En dat is prima om vast voorbereid te zijn, maar niet al meteen die zoekrichting in te stellen. Nee, alle amendementen wat er werd ingediend vond ik overbodig. Moties wat er ingediend zijn, ja, er waren, ja... Nee, ik zie geen één motie waarvan ik denk, wat jammer dat is verworpen. Nee. Dus u gaat tevreden naar huis? Absoluut, zeker weten. Dank u wel. U ook, dank je.